zijn hier bij het Mauritshof in IJsendijken, een prachtig partycentrum. En met de 12 Zeeuws-Vlaamse serviceclubs hebben we een actie opgezet, Jij bent goud waard. Deze actie houdt het volgende in. Alle zorgmedewerkers hebben een briefkaart gekregen en op die briefkaart konden ze een goed doel schrijven waarvan zij vonden dat daar een donatie naartoe mocht. Er zijn enorm veel inzendingen gekomen. Van elke club was er 1 iemand die in een jury gekomen is. En ja, er zijn prijswinnaars uitgekomen. De actie Jij bent goud waard. Zuid-Vlaanderen kent een aantal serviceclubs, voor degenen die daar niet zo mee bekend zijn. En zonder ze nu allemaal te willen noemen. Het zijn allemaal clubs met eigen ideeën, eigen idealen, eigen goede doelen. En die allemaal zeg maar, in hun eigen kring eigenlijk actief zijn. En in deze situatie hebben we besloten om gezamenlijk een activiteit op te zetten. En dat is echt uniek voor in ieder geval Zeeuws-Vlaamse begrippen. De Facebook-actie die we hadden, want die hadden we ook. Wij wilden eigenlijk mensen in de streek, ongeacht waar ze werkten, wie ze waren, wie ze zijn, bewegen om iemand in deze periode in het zonnetje te zetten. En dat kon op allerlei gebieden. Weet je, een opa of oma waar je lang niet naartoe kon en die je begon te missen. Of weet je, iemand die veel voor jou betekend had, niet alleen in deze periode, maar ook daarvoor. Of door het feit dat je bijvoorbeeld niet naar je dagbestedingen kon. Maar met dank aan Sydney Mast hebben we dit zeg maar, op hele korte termijn in elkaar kunnen draaien. En laten we dat graag aan jullie zien. Ik denk dat we toe willen naar de volgende stap. Dat is namelijk dat we toch aan de goede doelen willen vragen om zeg maar 1 voor 1 even naar voren te komen. De Voedselbank die staat voor armoedebestrijding. Op dit moment delen wij 640 pakketten uit iedere week. Dat betekent dat we 600 volwassenen en 400 kinderen van eten voorzien. Want zouden wij dat niet doen, zouden die 400 kindertjes toch met een lege maagje naar bed toe gaan. Dus dat moeten we toch zien te voorkomen. De wens van de zorgmedewerkers in Rozenoord is om in de tuin voor onze bewoners mooie zitjes en aparte hoekjes te creëren met een leuke looproute, planten en een overkapping. Want het welbevinden, zich gelukkig voelen, zit vaak in kleine dingen. Zo'n speeltuin kost dus heel veel geld. Je zou aan de ene kant zeggen van verhoog je entree, dan moet iedereen veel meer gaan betalen. Maar dan maak je de speeltuin voor een hele grote groep kindertjes ontoegankelijk. En dat willen we dus niet, want die gaan dat niet meer kunnen betalen. We hebben een woonzorgcentrum met dementerende groepen en somatische bewoners. De doelstelling is zorgen voor een behoorlijke saamhorigheid. Daarvoor hebben we een oproep gedaan om een priëel te kunnen plaatsen. We hebben een nieuwbouw en er kan aan de buitenkant nog wel heel veel aan aangepast worden. Ik wil u graag iets vertellen over ons hospice. Het hospice is een bijna thuishuis voor mensen die weten dat ze gaan sterven. Dat ze in hun laatste dagen van hun leven zijn. Het hospice kan alleen bestaan met vrijwilligers. En die zijn goud waard. Onze droom is om nog veel meer gezinnen. Momenteel zitten we aan het maximum van 50 gezinnen. Maar er zijn nog veel aanvragen en mensen die op de wachtlijst staan. En we willen nog veel meer kinderen kunnen helpen. Want een kind, terug kind laten zijn, dat is onbetaalbaar. En dat willen we heel graag verder doen. 2 kinderboerderijen. En dat zijn niet zomaar kinderboerderijen. Dat zijn kinderboerderijen die door mensen met een geestelijke beperking worden gerund. Niet alleen de beesten voeren en verzorgen, maar ook tevens de horeca verzorgen. Hartelijk dank voor jullie bijdrage. Het is echt wel besteed. Dank u wel. Ja, we gaan nu toe naar het materiële gedeelte van deze bijeenkomst. Als serviceclubs hebben we uiteindelijk gezegd van weet je, we willen een mooi bedrag bij elkaar brengen wat we uit kunnen reiken. En we willen ook kijken naar organisaties, het bedrag per organisatie bepalen, zodat het ook impact heeft
op die organisaties er echt iets mee kunnen doen. Uiteindelijk hebben we een aantal voorbereidende werkzaamheden moeten doen. De kaarten drukken, de posters, de communicatie. Dat zijn kosten, die hebben we ook voor onze rekening genomen. En we hadden gelukkig een aantal mensen in ons midden, met bedrijven. Die hebben een aantal activiteiten gedaan om niet. Dus daar heeft ook sponsoring plaatsgevonden. We hebben uiteindelijk een bedrag ter beschikking van €10.000. Wat verdeeld gaat worden over de 8, ik noem het dan maar even, goede doelen, organisaties die net hun verhaal gedaan hebben.